Ik leer zien. Ik leer zien, ja. Ik weet niet wat het is, maar alles gaat dieper bij me naar binnen. Het blijft niet staan op de plek waar het vroeger altijd ophield. Ik heb een innerlijk waar ik niets van wist. En alles gaat daarheen. En ik weet niet wat daar gebeurt. Heb ik het al gezegd? Ik leer zien. Ik begin. Dat bijvoorbeeld nooit tot mijn bewustzijn is doorgedrongen hoeveel gezichten er zijn. Er zijn ook zoveel mensen en nog veel meer gezichten. Want iedereen heeft er verschillende. Er zijn mensen die een gezicht jarenlang dragen. Natuurlijk verslijt het, het wordt vuil, het scheurt op de vouwen, het rekt uit als handschoenen die men op reis gedragen heeft. Dat zijn de spaarzame, eenvoudige lieden. Zij nemen geen nieuw gezicht. Ze laten het niet eens schoonmaken. Het is goed genoeg, menen zij. En wie kan hen het tegendeel bewijzen? Andere mensen zetten griezelig vlug hun gezicht op, het ene na het andere, en dragen ze af. Het komt hun eerst voor dat ze voor altijd genoeg hebben, maar ze zijn nauwelijks 40 of daar is het laatste al. Dat heeft natuurlijk iets tragisch. Ze zijn er niet aan gewend gezichten te ontzien. Hun laatste is in een week op, heeft gaten, is op vele plaatsen dun als papier. En dan komt langzamerhand de onderlaag tevoorschijn, het niet-gezicht. En daarmee lopen ze rond.